Venray was zaterdagochtend verdeeld. Bij Café Hulsman zaten Lisanne Arts en Brufmar vol spanning te wachten op de bekendmaking van de LVK-finalisten. Hoe is het met je? Spannend. Beetje zenuwachtig. Heb je goed geslapen vannacht? Nou, eigenlijk niet zo. Nee. Normaal slaap ik heel goed, maar vandaag niet. Nee. Wat heb je er tegen gedaan? Niks, een beetje dromen over wat er misschien gaat komen en misschien ook niet. We zien het vanzelf. Wat verwacht je zelf? Ja, de kans is heel erg klein, maar ja, ze hoeven maar zo maar te komen. De kans is groot, zeggen ze al. Nee. Wie er nou het zenuwachtigst? Misschien ik. Nou. Misschien ik. Stef is de meest relaxed van ons tweeën. Dus ja. Hoe is gisteravond en vannacht gegaan? Goed geslapen? Oh jawel, dat wel. We hebben goed geslapen, ja. Jawel. Even op stap geweest en toen kon ik goed naar bed toe. Schuin tegenover Hulsman, bij Goesting, de opnamelocatie van hun clip, hoopten Bjorn en Mieke ook op de komst van een L1 verslaggever. Hoe gaat het met jullie nu? Slecht. Nee, grapje. Gaat wel. Het is elk jaar is dat gieren de spanningen door je lichaam. Dat blijft niet wennen, voor mij dan. En Minusties heeft er niet zoveel last van. Dus. Heb jij er helemaal geen last van of een klein beetje? Nee, ik moet zeggen, de spanning went een beetje. We zijn natuurlijk 5 jaar gewend. En ik moet zeggen dat ik er ook wel gewoon een klein beetje vertrouwen in heb. En dat moeten we altijd hebben, denk ik. En dan gedurende de ochtend werd die spanning natuurlijk wel wat meer. Want ik denk, ik ga toch mittellen en nog 3, nog zoveel uit die regio. En dan werd het spannend natuurlijk. En zeker vorig jaar toen we echt als allerlaatste weer gekozen. Maar nog steeds alles onder controle nog. Beetje nerveus? Tuurlijk, Ja? tuurlijk. Moet toch afwachten of je erbij hoort, hè? Ja. Maar ik heb wel een goed gevoel. Ja, ik kom hier net binnen, dus het gaat nog goed. Maar ik denk dat ik zo meteen ook wel de kriebels krijg. Het wordt steeds spannender natuurlijk, hè? Hoe is de spanning hier? Ja, gezonde spanning. Ja. We hebben een goede hoop dat ze doorgaan natuurlijk. Hè. Mieke is vooral voor het raam te vinden, dat is wel mooi om te zien. Altijd hangt weer die spanning er, hoewel volgens mij iedereen hier binnen ook wel vol vertrouwen is dat er vandaag wel bezoek komt. En dat bezoek kwam. De radioverslaggever meldde zich op het Entsenisplein om vervolgens flink wat verwarring te zaaien. Hij begaf zich eerst richting Brufmar en Lisanne Arts, om daarna rechtsomkeer te maken richting Bjorn en Mieke. Fantastisch. Ja, mooiste dag van het jaar, hè? Ja. Ja goed, inmiddels de hartslag weer een beetje gedaald. Mwah. En echt toppie. Nee, we zien, ja, dat is fantastisch. Het blijft altijd in ontladen, het gebeurt gewoon niet. Als er eenmaal toch voor de deur staan, denk je, beter kan het niet. Vrijdag 10 februari zullen Bjorn en Mieke als 9e het LVK-podium in Heerlen betreden, om daar met hun nummer 1000 sterren te strijden voor de winst.